Ik ben Dieke Schuwater, 20 jaar en ik studeer social work. Ik zit in het tweede jaar nu. Ik heb het tussenjaar genomen en toen ben ik naar Griekenland gegaan. Heb ik in een vluchtelingenkamp gewerkt. Toen dacht ik van, hey, ik wil daar wat mee. Toen ben ik daar een beetje op gaan googlen en verpleegkunde, et cetera. Was het niet helemaal. Dus toen kwam ik bij social work uit. Die studiecase check heb ik heel vaak ingevuld. Ik had me ook ingeschreven voor diëtiek, voor verpleegkunde. En toen uiteindelijk moest ik een keuze maken. En toen heb ik ook heel veel gepraat met mensen om me heen. Je kent docenten ook, je kent studenten. Dus je gaat even een koffietje doen met elkaar. Ik vind het heel fijn dat het een christelijke hogeschool is. Dus dat je ook over het geloof kan praten en dat soort dingen. Dus het is ook best wel een informele sfeer, zeg maar. Ja, mijn beste tip is om toch echt te gaan praten met de mensen om je heen. Wat voor vaardigheden zij ook bij je zien. En om gewoon lekker te gaan googlen van, hey, wat past bij mij en wat wil ik graag.